De kraant zoekt er een die het schoonste Tilburg spot. En ik dacht bij mijn eigen, dat ga ik toch ook eens proberen. Tilburgs kampioen, Tilburgs knauwen worden. Dat lekt me wel weer. En we denken, ik kom nog de eerste ronde ook nog. Nou ga ik het er pas echt omspannen. Ak win, dan lijkt het wel idols. Want die ander vijf, die blazen ook flink in de bus. Of niet dan? We hebben de schoonste stad van het land, meisje. Maar witte gullie, weet ik het allerschoonste van de stad, fijn? De visdagen. Kersemus, oudjaar, nieuwjaar. De kerst al op den heuvel, in een vlammend aureool. Ik weet het nog goed. In sommige Tilburgse kerken stonden levendige kerststallen met schapen en alles. Daar gingen we lauwen. Het kripje was nog leeg. Daar lezen dan in de nachtmis een losse Jezus in. Maar dan, na de nachtmis, dan begon het feest. Dan hadden we worstenbroodjes. Of broodjes met gemijne kaas en uikens. En als de goes een goed jaar was geweest, dan kregen we ook nog kuketten met mosterd, wat mosterdmenneke. Dan zei onze ome Koop, hoort hem eens lagen, Sint-Jozef. Die heeft de mosterd gehaald op het Piersplein. En dan zei ons tante Dina, die met Koop getrouwd was. Och, gek gij, met uw mosterd. Nou, en dan leek het net of dat alles weer voorbij was. Al het vist. Maar dan begon het weer. Dan gingen ze deurspeulen van het oud in het nieuw. Jokeren, rikken. Oh, daar gingen soms gewoon van toe, meisje. Oh, ze werden wel voor een stuiver de kaart. En ene keer heb ik onze ome Koop heuren bier op een kar die tante Dina kwijt was. Ne knaak, zei Koop. En toen zei Dina, als je zo deur gaat, Kupke, dan wordt dit jaar een heel schoon jaar. Allee, en dat je bedankt zet. De Witte. Goeiedag, welkom bij Boeken met Science. Mogen wij u ontvangen in onze aangename sfeer en hedendaagse kwaliteit.